Houding! Halt! Links! Front! Dames en heren, welkom. Vandaag lopen hier zijn we op het kerkhof. Elk jaar een moment van bezinning om ons overleden leden te herdenken. Ik wil pastoor Jansen vragen naar de mooie mis wat er ons in voorgegaan is om het gebed te doen hier op het kerk. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Je bent pas vergeten en je bent pas echt dood als er niet meer aan je gedacht wordt. Het is fijn, de schutterij ieder jaar opnieuw weer ook degene herdenkt die overleden zijn. Die lid zijn geweest van de schutterij, hun inzet daaraan hebben gegeven. En je bent pas dood als je echt vergeten bent. We willen hen niet vergeten. We will remember them. We denken ook aan degenen die ons het afgelopen jaar ontvallen zijn. En bidden we voor hun zielenrust. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen, en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Heer, geef hen de eeuwige rust, en het eeuwige licht verlichte hen, dat zij mogen rusten in vrede. Amen. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Pastoor Jansen, dank u wel. Dan wil ik nu het koningspaar vragen om het bloemstuk te leggen hier bij het Calvariekruis. En dan zal een minuut stilte gehouden worden en zal Inge de lastpost behouden. Zet af! Geweer! Presenteer! Geweer! Zet af, geweer. Aan den schouder, geweer.